In Alles op Alles daagt Steffi Vertriest ons uit om zo weinig mogelijk voedsel te verspillen door met restjes heerlijke gerechten te maken en door overschotten zo lang mogelijk vers te bewaren. Van heerlijke salades met dressings tot overvolle kommen boordevol smaak. Restjesdag was nog nooit zo lekker. Ik start vandaag met een van mijn favoriete ontbijtjes, namelijk een smoothie bowl. En waarom heb ik dat zo graag? Omdat je dan vanaf het begin van de dag al een heerlijke portie fruit, een heerlijke portie vitamintjes meekrijgt. En I love it. En ik heb hier banaantjes vacuüm getrokken. Is een van mijn favoriete manieren om bananen te bewaren. Heel vaak heb je zo een tros bananen, beginnen een beetje bruin te worden. Gewoon in stukjes snijden en in de diepvries bewaren is ideaal voor een smoothie bowl. Ik heb hier twee grote rijpe bananen. Onze bevroren banaan die mag in de blender, mijn favoriete toestel. En dan ga ik daar wat appelsien aan toevoegen. Een halve ongeveer. Ik heb die een beetje gemasseerd voor die sappen wat los te maken. En dat hoeft niet per se met een appelsienpers of zo. Wat gaan we er nog bij doen om dat heerlijk op smaak te brengen? We gaan daar pindaboter of pindapasta bij doen. Gewoon omdat alles beter is met een beetje pinda erbij. Ik neem ongeveer 1,5 eetlepel. Maakt niet uit welke pindapasta. Je hebt zo meststukjes erin, zonder stukjes erin. Dat maakt allemaal niet uit. Gewoon zien dat het 100% pinda is, dus niet de gesuikerde versie. Want we willen het natuurlijk zo gezond mogelijk houden. Hè. Wat ga ik erbij doen? We gaan daar cacaopoeder bij doen. Dat is niet de versie waar je chocomelk mee maakt, maar gewoon pure, rauwe cacao. Lekker gezond. Een goede portie magnesium. En vooral onze chocoladesmaak, die we altijd graag hebben. Dan gaan we, om het gemakkelijker te maken om het te blenden, wil ik er graag nog een liquide stof aan toevoegen. Heb ik hier gekozen voor wat amandelmelk. Dat gaat natuurlijk maken hoe lopend dan onze smoothie gaat zijn. Dus gaan we het even proberen. En dan kunnen we altijd nog toevoegen als dat nodig zou zijn. Je kunt dat uiteraard ook vervangen door een gewone melk, door gewone koemelk. Maar op deze manier houden we het ook gewoon vegan. En daar houd ik wel eens van. Zo gemakkelijk gaat het, hè? En dan gaan we meteen één portie van onze chocoladebrei nemen om te decoreren. Dat hoort er een beetje bij bij een smoothie bowl. En ik ga hier ook al meteen mijn portie voor morgen vroeg maken. En om dat zo vers mogelijk te bewaren, gaan we dat ook vacuüm trekken. Voilà, dan blijven ons vitamintjes goed bewaard voor morgen. En bij een smoothie bowl, dat hoort er zo'n beetje bij dat we dat heel mooi gaan decoreren. Gaan we doen met extra gezonde dingen. Ik ga er nog wat extra fruit bij doen, onder andere een aardbeidje. Geen probleem trouwens dat groen er nog aanhangt. Het is een beetje sla eigenlijk. En dat gaat ook meteen heel mooi zijn dat we dat erbij leggen. Ik ga daar wat blauwe besjes bij doen. Echte brain food, zoals ze zeggen. Het is wel vaker uitgewezen dat je je goed kunt concentreren als je veel blueberries eet. En je kunt daar natuurlijk alle kanten mee uit. Als je er een zot vormpje van wilt maken, go ahead. Je kunt daar ook combineren met je favoriete granola bijvoorbeeld. Ook heel leuk. Ik heb daar nog kokosschilfers aan toegevoegd. Ga ik daar ook nog wat chiazaadjes, extra omega-3. Gaan we er nog een beetje groen aan toevoegen. En deze bowl die doet mij altijd denken aan mijn reis naar Vietnam. Ik weet, het is totaal niet Vietnamees. Maar in Hanoi zijn ze tegenwoordig ook helemaal verzot op heel gezond eten, op van die koffiebarretjes en zo. En eigenlijk heb ik deze combo daar leren kennen, dus doet me er altijd een beetje aan denken. Et voilà, de ideale smoothie bowl, als je het mij vraagt.